ik zelf, ik vond dit kan heel pikant en heel lekker om te lezen. Hè? Zeker die VPRO die altijd met zijn vingertje staat te zwaaien, dat die hier zo makkelijk in meeging. Maar wat ik zelf eigenlijk het meest pikante vond aan de hele situatie, is dat er ook te lezen valt dat de VPRO, toen ze met het idee kwamen voor een documentaire, de vraag neerlegde bij D66 en zeiden van, nou ja, weet je, als jullie dan toch ja zeggen, dan mogen jullie ook zelf wel meedenken over wat voor thema's we Eén correctie, dat was niet D66, maar dat was Buitenlandse Zaken. D66 zelf als partij is pas heel laat bij betrokken geraakt. Dus het hele project heeft gelopen onder Buitenlandse Zaken. En daarvan hebben de voorlichters de vraag gekregen, dat verzoek in eerste instantie. Ja, wie het ook is, volgens mij is het zo als journalist, ik vind die persoon interessant om een documentaire over te maken en daar heb ik dit en dit verhaal bij in mijn hoofd. Of daar wil ik dit en dit zien. Dat bepaal je zelf. Je bepaalt het zelf. Ja. En dat vind ik echt werkelijk. Dat ik denk, hallo, een publieke omroep, belastinggeld, waar gaat dit over? Nou ja, want hoe kijk je naar dat ze aan de politieke kant proberen natuurlijk het zo rooskleurig neer te zetten. Dat is op zich logisch en dat kan je verwachten. Hoe kijk je naar de rol van de makers? Nou ja, die blijven volhouden dat ze onafhankelijke journalistiek hebben bedreven. En wat hun intenties ook zijn met die documentaire. Het kan best zijn dat zij dat gewoon de beste oplossing voor Nederland vonden. En dat zij per se premier moet worden. Dat mag je denk ik ook best wel vinden als omroep. Maar kom daar dan gewoon voor uit. Dat je zegt van, nou ja, wij zijn de VPRO. Wij hebben die en die signatuur en wij gaan vol op haar. Heb ik daar nog een hele hoop bedenkingen bij of dat nou echt per se moet. Maar om het nou onafhankelijke journalistiek te noemen. Ja, dat vind ik echt godspe. Ja, de VPRO heeft inmiddels ook gereageerd eerder vanavond bij Eén Vandaag. Maar waarom zou je gordels, die er niet zijn, in een documentaire willen infotoshoppen? Waarom zou je dat willen? Dat heeft te maken met ook een behoorlijke druk die toch werd uitgeoefend om die scène eruit te halen. Er wordt ook letterlijk gezegd, wij willen die scène eruit. De maker en de producent geven ook duidelijk aan, dat is onbespreekbaar. Er is toen wel gekeken, is er technisch iets aan te doen? Kun je van alles van vinden? Maar uiteindelijk was het antwoord, sorry, het lukt niet, maar de scène blijft erin. Even Anja, over deze kwestie. Hè? Je zei net zelf, wij selecteren elke dag. Jullie zitten hier aan tafel, heel veel andere mensen zitten niet aan tafel omdat we die niet uitnodigen enzovoort. Maar hier wordt de waarheid gemanipuleerd. Ze hebben overwogen om in een scène waar geen veiligheidsgordels zijn, ze erin te shoppen. Dat is journalistiek, even als collega's onder elkaar. Dan denk je. Het is van wit zwart maken ergens, waarvan je denkt van dit gaat heel lang over.